Mijn rol is echt een rol als, als een soort adviseur. Hè. Ik ren ertussen, praat als mij, praat met mijn oren, straks ging ik zitten en ik ga dingen zien, dan ging ik met de trainer bepraten en ik bepraat het met spelers. En eigenlijk is dat wat ik doe. Zo raar was ik nog veel te razen, dat kent u ook niet. Dat is een oorlip, hè. Als je 40 jaar ben ik trainer geweest en 40 jaar de baas geweest en nu ben ik net meer de baas. Ik ben maar even aan wennen. Maar ik ben er al gewend en van tevoren wist ik het natuurlijk wel, dus dat is prima. Het spel is toch wat anders, het is wat volle minder fysiek dan bij de man, er zijn volle minder overtredingen. Tempo is wat leger, maar dat wordt wel heel aardig voetbal. Hè. Ik ga 2 keer zo'n EK meemaken en dit wordt ik een volle bak. Hè. Maar er wordt enorm hoop publiciteit aan besteed. Vrouwenvoetbal is in ontwikkeling. Nou ja, dit wordt gewoon een fantastisch toernooi, denk ik. Kun je al met je EK-ondervinding, kun je dat wat oerbrengen op die ploeg? Ik kan wel vertellen, dat had ik al een paar keer gedaan, dat de eerste wedstrijd is natuurlijk van wereldbelang. Als je die winnen, dan ben je al haast in de volgende ronde. Dus dat is heel cruciaal. De wijze hoe je er mee kan naar taal leven is ook heel cruciaal. Met name de rol van de wisselspelers. Net piepen, maar gewoon dwam. Maar ik ben een schotje onder de pan. Ik dacht dat je restaurant was hoor. Ja, dat doe ik. Ja, toch wel? Jawel, want ik had natuurlijk daarom wel een hele vrije tijd. Het is nou even compact en bij me komen. Maar goed, dat wist ik van tevoren. Als er nou haast heel augustus is, dan zit de taak voor jou erop. Ja, dan ben ik hier klaar mee. Ja. En dan Zuid-Afrika. Dan ging ik zo nou naar Zuid-Afrika, ja. Net heel vaak, ja, een paar keer. Dus, de bedoeling is september een keer, oktober, november een keer. Ja.